Het wordt een interessante bijeenkomst, want naast het geluid dat u gaat zien, gaat u ook beelden zien. Componist Luc Bewier heeft de Earth Symphony, zo heet het namelijk, in 10 delen opgedeeld. En bij ieder stuk komen bijpassende beelden. Het gaat allemaal over de ontstaansgeschiedenis van de aarde en de ontwikkeling van de mensheid op aarde. Hoe we met de aarde om moeten gaan. En uiteindelijk de ontwikkeling naar het wielrennen. En daar gaat het tenslotte allemaal om. Om vanaf morgen op een mooi stukje aarde het WK te kunnen gaan rijden. Dat is een beetje de essentie van Luc Bewier, de componist geweest. En ook de opdracht van Stichting Culturele Evenementen rond het WK wielrennen om deze openingsceremonie op deze grootste spectaculaire manier te openen. We gaan beginnen. Pat McQuaid staat klaar namelijk. En ook gouverneur Theo Bovens en Simone van Trier, de gastvrouw van de avond. En daar is ze op het podium. Veel plezier met de openingsceremonie van het WK wielrennen 2012. Wat goed u allemaal te zien. Het is al voor de 6e maal dat Zuid-Limburg het decor mag vormen van het WK wielrennen. Maar nog niet eerder was het zo groots. Zo groots, omdat we nog nooit eerder zoveel startsteden hadden in de regio. En nog niet eerder zo'n groot gevarieerd cultureel programma. Heel bijzonder. En morgen, ik weet het, morgen dan gaan we allemaal op onze eigen fiets. En als we dat niet doen, dan gaan we genieten van alle ritten die verreden worden tijdens dit WK wielrennen 2012. Maar vanavond doen we dat nog niet. Nee, vanavond gaan we genieten van de klanken van een symfonie die speciaal voor deze officiële opening is geschreven en die maar eenmalig voor u wordt uitgevoerd. En voor het zover is, geef ik het woord aan de gouverneur van de provincie Limburg. En dat is, zoals u weet, Theo Bovens. Ladies and gentlemen, dear cycling fans, welcome to the 2012 UCI Road World Championships, an event that Limburg is this year hosting for the 6th time in his history. It's fantastic to see you again in Limburg, the most international, the most challenging, at least for cyclists, and the most entertaining province of the Netherlands. And a special word of welcome to the UCI and its chairman, Mr. Pat McQuaid. Ladies and gentlemen, Limburg is the Netherlands' most international province because these World Championships will actually be the 3rd international event that we have hosted this year, 2012. After the European Fine Art Fair, or TEFAF, and the World Horticultural Exhibition, the Floriade, we will now welcome guests from the world of cycling for 9 days. Limburg is the most challenging province in the Netherlands for cyclists because it's the only province where hills pose a real sporting challenge for cyclists, both men and women. And it's the most entertaining because starting tonight we will be treating you to a cross-border cultural program. It's going to be a great foretaste of the cross-border cultural mix that will be on offer if we, along with the whole of this Euro region, become the European Capital of Culture 2018. Dames en heren, beste wielerliefhebbers, ik heb zojuist onze internationale gasten van harte welkom geheten bij deze wereldkampioenschappen wielrennen. Het WK dat hier in Limburg al voor de 6e keer in de geschiedenis wordt georganiseerd. En het is in Limburg dat zich toch wel, denk ik, de meest internationale, de meest uitdagende en de meest plezierige provincie van Nederland mag noemen. Meest internationaal, u kunt dadelijk applaudisseren, ik weet het. Want welk andere provincie in Nederland organiseert dit jaar 3 grote internationale evenementen binnen haar grenzen? Dat was de TEFAF voor de 25e keer. Dat was de Floriade, of dat is de Floriade in Venlo. En vanaf vandaag zijn we dus 9 dagen lang het absolute middelpunt van de internationale wielerwereld. En Limburg is de meest uitdagende provincie van dit land. Want waar elders in Nederland tref je de heuvels die voor alle wielrenners zo'n geweldige uitdaging vormen. En als je dan toch moet afzien, dan toch maar het liefst in de prachtige groene omgeving die wij met ons heuvelland te bieden hebben. En het meest plezierige provincie, omdat wij dit wielerfestijn vanavond beginnend opluisteren met een grensoverschrijdend cultureel programma.
Dames en heren, u wordt getuige van een mooi voorproefje van grensoverstijgende cultuurmix die wij te bieden hebben als we in 2018 met de hele Euregio Maas-Rijn culturele hoofdstad van Europa zijn. En nogmaals, dames en heren, welkom bij de WK Wielrennen 2012 in die meest internationale, het meest uitdagende en het meest plezierige stukje van Nederland. En wie weet wint er nog zelfs iemand van Nederlandse bodem. Straks wordt die of zij wellicht wereldkampioen. Geniet van deze dagen, dames en heren. Geniet van het wielerfestijn. Geniet van deze provincie Limburg. Voel u thuis. Wij hebben u allen heel graag te gast. Dank u wel. Dank u wel, Theo Bovens. Ja, dames en heren, dan zouden we zo graag willen dat dat UCI World Championship ook officieel geopend werd. Ladies and gentlemen, we now all long for that official opening of this UCI World Championship cycling. And there's only one man who I can introduce to do this for us. And that's why I do introduce now for you the president of the Union Cycliste Internationale, the UCI, Mr. Pat McQuaid. Thank you. Governor Boven, distinguished guests, ladies and gentlemen. I am delighted to be here with you this evening on the eve of the 2012 UCI Road World Championships. As you all know, Valkenburg has already hosted the World Championships 4 times, 1938, 1948, 1979 and 1998. And that in itself is a world record. The World Championships were also held in Limburg in 1967 in Heerlen, the famous year that Eddy Merckx rode to the first of his 3 world titles. With each day of the time trial starting in a different municipality, we will have the opportunity to discover other parts of the province as the riders make their way to Valkenburg, home of the famous Coburg Hill. This is a new and extremely interesting concept that I have no doubt will be much appreciated both by the riders and the spectators. Another new feature of the World Championships this year is the team time trial, featuring the world's top teams, men and women. The team time trial gets underway tomorrow, opening for a week of racing that promises to be extremely exciting and spectacular. And again, another first for the UCI Road World Championships this year is that we have a cultural programme running alongside the World Championships. And I know indeed that Maastricht is bidding to be the European Capital of Culture in 2018. And indeed, I wish Maastricht the best of luck in that. So to conclude, the scene is set, the riders are waiting, and it simply remains for me to declare the 2012 UCI Road World Championships officially open. Zo, dat is gebeurd. Het is geopend, maar dan gaan we luisteren naar die Earth Symphony. En hier zitten hele jonge muzici. En daar staan zangers daarachter. En zij staan allemaal vanavond onder leiding van Edouard Raskin. Meneer Raskin, vertel mij, wie zijn deze muzici? Wie zijn daar die koorleden? Dat is een samenwerking van de koren en conservatoria, van de Euregio, van Luik, Aken en Maastricht. Koren en orkest. Internationale samenwerking, eenmalig. Vooralsnog eenmalig, maar wie weet. Het zou het begin kunnen zijn van heel wat moois. Zijn er ook solisten vanavond? Soliste is Françoise Viatou uit Luik, mezzosopraan. Solist is ook de componist, Luc Bewier, tevens pianist. En hij is het hele stuk daarbij of we zien hem pas later opkomen? We zullen hem iets moeten geduld hebben. We zien later op de avond. Ja. En nou is het zo dat het niet alleen deze Earth Symphony hier op het podium te doen is. Niet alleen de muziek en de zang. Er is nog meer wat de symfonie totaal maakt. Zonder meer. Er is ook de deelname van Theater Tol uit Antwerpen. Die de opening van de Olympische Spelen in Londen verricht hebben. Tevens mag en moet vermeld worden de fantastische deelname van het kinderkoor Cantarella, hier uit Limburg-Beek. Die dat zeer charmant doen, een nieuwe generatie.
Nou, fantastisch. Volgens mij is de concertmeester zo goed als klaar. Dus ik denk dat ik hier wat ongepast nu ben. Ik vraag u plaats te nemen. Ja, dames en heren, want dan gaan wij met elkaar luisteren naar die Earth Symphony... die, zoals gezegd, speciaal voor deze officiële opening is geschreven. Eenmalig voor u wordt uitgevoerd. En het zal gaan, en u zal het merken, over de kracht, over de schoonheid... maar ook over de kwetsbaarheid van de aarde. En het is precies die aarde die vanaf morgen weer dat waanzinnige, adembenemende decor biedt... voor dat WK wielrennen 2012. Dames en heren, geniet van de Earth Symphony.
Het openingsstuk in deze symfonie van Luc Berwier... die nu zelf plaatsneemt achter de piano voor de solo... en zo dadelijk ook de opkomst van de mezzo-sopraan Françoise Viatour.
Live in the Ocean met mezzo-sopraan Françoise Viatour uit Luik. En ze werkt vaak samen met de componist Luc Béwier. We gaan over naar het derde deel van deze symfonie. Dat is Terra Nostra, onze aarde.
Françoise Viatour in Terra Nostra. Dus we hebben het ontstaan van de aarde gezien, de plekjes een beetje ontdekt. Nu gaan we over naar het eerste echte grote leven op aarde. Het tijdperk van de dinosauriërs. En tijdens dit stuk zult u ook de opkomst zien van het theatergezelschap Theater Tol uit Antwerpen.
The Walk of Life en de dames en de vrolijke gezichten van Theater Tol uit Antwerpen. We gaan over naar de mooie plekjes op aarde, de verschillende landen, de verschillende steden. En we eindigen natuurlijk met de stad waar we vandaag zijn, Maastricht. Dit is On Behalf of the Earth.
On behalf of the earth. En we eindigen dus in de stad waar het wereldkampioenschap 2012... de 79ste wereldkampioenschappen wielrennen worden geopend. We gaan door naar de bedreigingen van de aarde. Dit is Earth in Danger. Earth in Danger, vertolkt door de 4 dames van Strings Forever. En over dames gesproken, we gaan over naar het 7e deel van deze Earth Symphony. Dan gaan we over naar The Age of Women, het tijdperk van de vrouwen. De piano van de componist zelf, Luc Béwier. En dus de 30 muzikanten van de 3 regionale conservatoria, Luik, Maastricht en Aken, onder leiding van deze Maastrichtse dirigent Édouard Raskin. Natura
Françoise Viatour, theatergezelschap Tol uit Antwerpen in The Age of Women. En we zitten in Maastricht en doorgaans in juli de concerten hier van André Rieu. En daarom is dit The World is a Waltz.
World is a Waltz. Conform de traditie op het Vrijthof in Maastricht van de concerten van André Rieu. We gaan stilaan naar de finale van deze Earth Symphony. We gaan naar de prelude. En halverwege ziet u ook de opkomst van het kinderkoor Cantarella.
Samen op de aarde, Theater Tol op de voorgrond. De kinderen van kinderschool Cantarella, de 15 kinderen die de zang begeleiden. De muziek van de 30 studenten van de verschillende regionale conservatoria in Luik, Maastricht en Aken. En daarmee zijn de 10 delen van dit 10-delige Earth Symphony volbracht. Onder leiding van Edouard Raskin. En dan houdt u van ons te goed. Deze WK-lied, speciaal ook voor dit WK, ontworpen met de beeld op de achtergrond van de Limburgse WK's van de afgelopen jaren.